wat ben je meer aan het doen? Een veebeoordeel. En waar beoordeelt je op? Nou, puur op exterieur. We zijn al jaren melkveehouderijstudent. En nou ja, dat is wel echt een vak die erbij is. Het is wel belangrijk. Ja, dus daar mag je verstand van hebben. Nou ja, dan maak je al wat kijken op haar. Als eerste wil ik iedereen bedanken die mooi werken heeft en de boer voor deze jouw prachtige beesten. Op nummer 1 heb ik zet een code. Die had een prachtige melkuitstraling, prachtig jaar eronder, mooie been en ziet er prachtig vaar. Deze koe ga ik op het eerste nummer zetten. Mooie melktypische koe, sterk jaar eronder, droege poorten. Nou, sterke ophangband, dit lijkt me de beste van het rietje. De Keisteen, zoals Toze beoordeeld heeft, DABC. Ondij het wordt, jongen. Succes! Ik heb code D op nummer 1 staan. Dit omdat er een mooi jaar onder zit. Mooie koe, en wat een helm kruis. We beginnen met die erop inzetten. Hè. Ik vond de kool mooi soortkracht, soort inhoud. Ik heb het beste frame ja, dus ik heel keurig, ze komt mooi de buikwaai. Het kruis zit wel redelijk vlak erin, maar nou, echt een blok van de kool. Ik vond de koe mooi omdat hij wat dikker is dan de rest. Ik vind dikke koeien, ja, die hebben wat meer uitstraling. Koe C staat bij mij op 3, omdat het een brede koe is, sterke koe is, goed veel inhoud in zit en wel tegen een stootje kan. Als tweede heb ik code D. Heel best jaar. Echt, nou, ik denk wel het beste jaar van deze fjouwerkei. Ja, terecht. Dankjewel Jelle. Maar wie won de wedstrijd? Mede door het fantastische mondelinge beoordeling van Jelle Stellingwerf is ook die groep winnaar van deze dag. Jelle Stellingwerf, Ober Liekelman Nijholt, Reinier de Jong en Hendrik Haanstra. Nou, leuk Renske. Ja, bedankt. Ja, vind je het leuk om te doen? Ja, het is een hobby van me. Maar dat is het wel vaker? Ja, sinds dit hier heb ik maand niet op keuring. Ik heb voor je stadion bij een boer. Daar ben ik er wel fan van. Want wanneer is het op place? Of komt ja, het van ik kom van play, in koude. Maar dat wordt zelf ook boer worden? Ja, al de bedoeling. Neemt ze het bedrijf van Heitemem? Ja, nou, ja, mijn broer die wil ook boer worden, misschien nog een broer ook. En mijn ene broer zit al bij het bedrijf in, maar ik moet het goed komen. Met opa strik bij? Nou ja, altijd kennen, dat zou dat machtig mooi zijn.